Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Meneer Richard Doornbos, president-directeur van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Dank dat u ons wil ontvangen. Curaçao, Sint Maarten is onderdeel van de wereld. We zijn allemaal onderdeel van de wereld. Normaal praten we natuurlijk over de monetaire unie al hier, maar wereldwijd gebeurt er heel veel. Er is een crisis in het Midden-Oosten. Mijn eerste vraag, als persoon volgt u zulke ontwikkelingen zeer dichtbij? Ja, hartelijk dank voor de uitnodiging. En ja, op uw vraag, ja, natuurlijk. Ik volg net als iedereen en ik kijk eigenlijk met afgrijzen naar de televisie als je de beelden ziet van wat er aan de hand is, dan met name in Gazastrook. Het is nu ook maandag, denk ik, een jaar geleden hè, dat de inval van Hamas was in Israël, waarbij meer dan 1200 mensen zijn omgekomen op een verschrikkelijke manier. En als je ziet wat voor consequenties dat dan heeft gehad en nog steeds heeft en de escalatie van het conflict eigenlijk naar een volledige oorlog, waarbij nu ook direct een confrontatie is tussen Iran en Israël, dan kijk je daar natuurlijk met veel zorg naar. In de eerste plaats vanwege het menselijk leed wat daar voor je ogen voltrekt, maar ook breder wat de consequenties zijn van zo'n conflict. Ja, de consequenties, daar wilde ik het ook met u over hebben. We zijn op Curaçao heel ver weg, maar wat zijn de consequenties? Zijn er überhaupt consequenties voor ons hier op Curaçao? Nou, allereerst kijken we denk ik naar de consequenties voor de wereldeconomie. Want die raken ook Curaçao en Sint Maarten. En dan, wij onderscheiden 3 kanalen eigenlijk hoe dat ons raakt. Of de wereldeconomie raakt, moet ik zeggen. En de eerste kanaal is natuurlijk het Midden-Oosten is een belangrijke olieproducent nog steeds. Bijna 30% van de olie komt uit het Midden-Oosten. En dus kijk je van, wordt die olieproducerende capaciteit geraakt? Want dat kan consequenties hebben voor de olieprijs. Nou, je ziet het ook, op het moment dat zo'n conflict, als er iets gebeurt, dan zie je ook bewegingen in die olieprijs. Meteen dus spanningen zorgt meteen voor een... Ja, dan zie je meteen ook wel een reactie in de oliemarkt. Nou, een tweede is ook dat er is een hele belangrijke route van Azië naar Europa. Dus containerschepen gaan van Azië naar Europa via de straat van Aden, naar de Rode Zee, naar het Suezkanaal. De Houthis hebben zich ook gemengd, een van de andere proxies van Iran, in het conflict. Dat heeft ervoor gezorgd dat heel veel schepen eigenlijk die route moeten mijden. En dus een langere weg moeten gaan om Afrika heen. En dus als je kijkt naar de prijs van een container, sinds die uitbreiding van het conflict is die met 270% gestegen. Hè. Dus waar voorheen een container weer gedaald was, die prijs naar $1300, is nu die containerprijs weer naar boven de $5000 gegaan. Nadat we natuurlijk al die problemen hadden na de COVID-periode. Ja, dus toen was de containerprijs nog hoger, maar hij was toch ook wel weer scherp gedaald. In begin 2023, medio 2023 zat hij weer richting $1300 voor een container. Ja, en nu is hij dus weer boven de $5000 gegaan. En tenslotte is denk ik ook een belangrijke, is natuurlijk het vertrouwen. Hè? Vertrouwen van consumenten. Worden bestedingen uitgesteld of niet? In tijden van oorlog gaan mensen geen grote uitgaven doen. Werd altijd op economieles gezegd. Ja. Is dat ook zo? Ja. Nou ja, nu is dat nog niet te zien. Nee. Maar dat is natuurlijk wel wat van belang is. Hè? Wat is het vertrouwen van mensen in de economie? Maar ook voor producenten gaan ze investeringen uitstellen omdat ze onzeker zijn over wat er gebeurt. Die onzekerheid is eigenlijk hetgene wat de economie kan raken. En dat is iets wat je in de gaten houdt. Dat houdt u in de gaten. Tegelijkertijd weten we nog niet hoe het zich verder gaat ontwikkelen. En als we in de geschiedenis kijken, conflicten in het Midden-Oosten hebben enorme gevolgen gehad voor de olieprijs. Houden we nu rekening met wat er allemaal kan gebeuren? Of is het al het moment om ons zorgen te maken? Nou, we zien het nog niet. Hè? Nee. Het is echt nog een risico. Dus als je kijkt naar de olieprijsontwikkeling, dan zie je wel dat die beweegt en reageert op het conflict. Maar omdat de productiecapaciteit van Iran nog niet is geraakt, daar was wel sprake van en dan zie je dat die prijs beweegt. Maar omdat dat nog niet is gebeurd, de OPEC heeft ook nog geen productiebeperkingen ingesteld. En tegelijkertijd, dat is de aanbodkant van de oliemarkt. Maar aan de vraagkant zie je dat de economie van Amerika in het bijzonder aan het afkoelen is.
Maar ook de wereldeconomie koelt iets af ten opzichte van die hele scherpe groei van direct na COVID. En dat betekent dat de vraag wat afneemt. En dat is een drukkend effect op de olie. Dus als je kijkt naar de gemiddelde olieprijs in 2023 lag die rond de $80. We verwachten dit jaar is ietsje naar boven bijgesteld in de laatste raming van het Internationaal Monetair Fonds. En dus ook in onze raming. Zie je dat de gemiddelde prijs dan rond 81 Amerikaanse dollar zou liggen. Nou ja, dat is een beperkt effect. Ja. Nou, we hebben wel gekeken van wat zou het nou kunnen doen als de prijs sterk stijgt van olie. Bijvoorbeeld als je een schok zou zien van 10%. Ja. Nou, dat is niet een enorme stijging, maar gewoon een waarneembare stijging. Het zou kunnen voorkomen. Ja, dan zie je dat de prijzen dan met 0,3% in Curaçao zouden stijgen. Kijk, uiteindelijk is 20% van onze importen bestaat uit olieproducten. Ja. Dus we zijn nog sterke energie-importeur. Dat vertaalt zich door in een hogere prijsniveau. En hogere prijzen betekent ook minder bestedings voor consumenten. Ja. En dat betekent dan dat ook de economie ietsje zal afnemen in de loop van de jaren. Maar dat is dus één van de effecten. Ik denk uiteindelijk, omdat we zo afhankelijk zijn op dit moment van het toerisme voor de groei, zal het belangrijkste toch zijn van hoe ontwikkelt dat toerisme zich? Wordt dat beïnvloed door die onzekerheid? Gaan mensen vakanties uitstellen omdat ze denken van ik weet niet zeker hoe het zich ontwikkelt? Ja. Nou, dat zien we nu nog niet. Er wordt enthousiast nog steeds op vakantie Mensen blijven komen. Ja. Mensen blijven komen naar Curaçao. Amerika zie je ook dat toerisme nog steeds heel erg in trek is. En dus hebben we ook recent een hele positieve outlook voor Curaçao naar buiten gebracht. Ja. En dat zien we dus ook niet dat het eigenlijk de oorlog in het Midden-Oosten en ook de voortdurende oorlog in de Oekraïne dat beeld verandert. Dus in die zin moeten we het in de gaten houden. In die zin wordt nu niet opeens de economische voorspelling of de groei aangepast. Maar we moeten het wel in de gaten houden wat zich de komende maanden gaat ontwikkelen. Want mocht het zich verder uitbreiden, dan kan het inderdaad effect hebben voor het toerisme en voor de olieprijs. Ja, want we hadden even die discussie. Gaat Israël in reactie op die 180 ballistische raketten die zijn afgeschoten vanuit Iran op Israël, gaan ze in reactie daarop bijvoorbeeld de productiecapaciteit van olie aanvallen? Ja, dan denk ik dat onmiddellijk een effect gaat hebben. Hè. Zij zijn uiteindelijk 30% Midden-Oosten, maar na Saoedi-Arabië is Iran ook een hele grote olieproducerend land. Ja. Ze zijn natuurlijk wel geraakt door de sancties, waardoor ze niet zozeer naar westerse landen exporteren. Maar de olie is niet een gesegmenteerde markt, dat is een wereldmarkt. Dus als zij minder gaan exporteren naar China en Rusland die nog wel olie kopen van Iran, dan heeft dat ook zijn weerslag op de wereldmarkt. Maar goed, Amerika is een stuk minder afhankelijk geworden van olie uit het Midden-Oosten. Ja. Ze hebben nu ook veel capaciteit in Canada, maar ook zelf. Netto nog net, geloof ik, importeur, maar ze zijn ook exporteur. Ja. Dus dat betekent wel dat effect op de Amerikaanse economie minder zal zijn dan voorheen. En als het minder effect heeft op de Amerikaanse economie, dan betekent het ook dat het minder voor ons... Dat is aan elkaar gelinkt. U houdt het in de gaten, maar u maakt zich nog geen zorgen? Nou, zeker wel zorgen. We worden ook wel een beetje betaald om zorgen te maken. Dus nee, we maken ons zeker wel zorgen. Dus die risico's die zien we wel echt als een mogelijk neerwaarts effect op onze raming. Ja. Dus voor de economie maken we ons zorgen, maar we maken ons zeker ook zorgen voor de mensen daar en wat dat betekent voor de mensen daar. Kijk, als je een oorlog en conflict hebt, dan zijn de landen die zich daar middenin bevinden, die hebben niet alleen een tijdelijk effect op de economie, maar die hebben een permanent verlies van productiecapaciteit, een permanent verlies van inkomen. Dus voor de economie van Israël gaat dat een enorme impact hebben. Voor het begrotingstekort wat ze gaan hebben, heeft dat een enorme impact. Nou,